Leuk dat je weer kijkt naar Enschede Leeft. We hebben het nog steeds over gezondheid en in deze tweede aflevering staat het thema beweging centraal. Ja, want wat zijn nou eigenlijk de nieuwe sporttrends hier in Enschede? Wij gaan 3 nieuwe sporten voor jullie uittesten. Dit is Enschede Leeft. We staan hier nu in fitvorm voor onze allereerste sport, piloxing. Ja, maar voordat de les begint hebben wij eerst een interview met de instructrice Kobi. Dit is Kobi. Kobi is 44 jaar en werkt al 27 jaar als instructeur bij Fitform. En sinds een jaar geeft ze nu ook les in piloxing. Nou, goedenavond Kobi. Hi. Wat doe je eigenlijk allemaal in zo'n les? Nou, piloxing is een combinatie van 3 verschillende lessen. Het is pilates, dat is tai bo en dat is dansen. Mm-hmm. En in die les doe je dus echt van alles een beetje. Dus er zit fun in, er zit kracht in en er zit conditie in. Oké, en wat maakt piloxing zo bijzonder ten opzichte van andere sporten? Het maakt het bijzonder omdat er 3 verschillende facetten in zitten in de les. En vooral omdat het ook veel fun is. En tegelijkertijd dat je dus je spieren verstevigt en ook je conditie nog eens opbouwt. Dat maakt het juist heel speciaal. Maar voor wie is eigenlijk zo'n les dan? Wie kan er eigenlijk allemaal mee deelnemen? Het is eigenlijk voor iedereen. Het is heel laagdrempelig, omdat het geen moeilijke pasjes zijn. Het zijn geen zware oefeningen. En er zit juist heel veel fun in. En omdat het dan daardoor laagdrempelig is, komen veel mensen juist op af. Ja. Ja? Ja. En is het hier in Enschede dan ook al echt aangeslagen? Het begint te lopen nu. Het is een les die net nieuw is. Dus het is nog niet echt heel erg bekend. En je merkt nu wel dat het al wat beter en wat meer mensen op afkomen. Oké. Okay. Ja. Nou, wij hebben er zin in, dus dan gaan we nu een lesje volgen. Ja, let's do this. Zo, en dat was dan de les piloxing. Wat een vermoeiende les. Nou, echt wel. Maar het is wel echt een aanrader hoor, vind ik. Echt heel erg leuk. Maar ik vind dat het weer tijd is voor de volgende sport. Ja, op naar padel. Wij zijn onderweg naar TES, de tennisvereniging in Enschede. En Mirte, wat gaan we dan doen? Wij gaan een lesje padel meedoen. En dat uitgelegd door Bram en door Koen. Dit zijn Bram en Koen. 4 jaar geleden zijn ze begonnen met het spelen van padel. En ze zijn nu helemaal verslaafd geraakt aan het spelletje. Ze zitten beide in het Nederlandse padelteam en hebben afgelopen jaar meegedaan aan het WK in Mallorca. Nou, Koen en Bram, jullie zijn fanatieke padelspelers en hebben zelfs meegedaan aan het WK. Waarom is padel zo bijzonder voor jullie? Ja, ik denk dat padel heel bijzonder is omdat het gewoon heel,
heel dynamisch is. Het is gewoon heel snel en je raakt veel ballen. Dat is bij tennis anders. Het is gewoon heel makkelijk aan te leren ook voor kinderen en voor personen die gewoon beginnen met padel. Is het heel simpel om aan te leren. Dus daarom denk ik het wel mooi. Het is zeker spectaculair. Het is vooral een keer wat anders. We zijn echt tennisspelers. En toen we wisten dat hij padel kwam, hebben we een keer padel gespeeld. En we zijn een keer wat nieuws proberen. En eigenlijk zodoende zijn we het gaan spelen. Maar is het al een beetje echt aangeslagen dan hier in Enschede? Hier in Enschede wel, want hier heb je dan drie banen zoals je hier achter kan zien. En voor zover ik weet, ik ben niet zelf hier lid, maar er wordt hier wel heel erg fanatiek gespeeld. En eigenlijk is het door de week is het wel redelijk bezet, alle banen. Dus hier in Enschede gaat het wel goed op niveau, hartstikke leuk. Ja. Jullie hebben dus aan het WK meegedaan. Wat heeft dat jullie gebracht? Ja, ik denk dat het ons vooral in het Nederlands team zeg maar, heeft gebracht dat we heel veel hebben geleerd daar. En dat je wat wij daar geleerd hebben, dat we dat hier wel aan mensen kunnen overbrengen. Bepaalde tactieken of makkelijke regels wat je gewoon kan toepassen. Ik denk dat dat wel het voornaamste is. Maar de echte Enschede, hoe sportief is die eigenlijk volgens jullie? Volgens mij wel sportief. Ik geef zelf tennisles bij het Woldrik. Dat is hier al een grote tennisvereniging met ongeveer 1000 leden. En ik sta dan 5 dagen in de week op de baan. Dus ik zie alleen maar sportieve mensen. En als ik hier kom, dan speel ik. Ja, ik ben alleen maar dan veel aan het sporten. Dus met mijn omgeving is alleen maar sportief, voor zover ik weet. Nou, ben je ook benieuwd naar hoe padel echt zijn gang gaat? Ja, dan gaan we nu een potje spelen. Dat was een leuk potje padel. Ja, we mochten spelen tegen de Nederlandse kampioenen. En we hebben ook nog gewonnen. Ja, het is echt een superleuk spot en heel toegankelijk. Ja, want je hebt die tenniservaring nodig. Want dat hadden we eigenlijk ook helemaal niet. Het is gewoon een spot van iedereen. Zo, nou dat was padel. Het is nu tijd voor een nieuwe spot. Ja, en dat gaan we doen hier in Bounce. Bounce is het grootste trampolinepark in Enschede. En wij gaan dan ook zo meteen een lesje bodybounce meedoen. Maar eerst hebben wij een interview met de instructeur Ed. Hij gaat ons alles over bounce vertellen. Dit is Ed. Ed is 34 jaar en heeft jarenlang in de turnwereld gezeten. En nu heeft hij hier bij Bounce vast een hobby zijn werk gemaakt. Hij is hier nou helemaal op zijn plek. Nou, we staan hier bij de trampolines, maar wat is bounce nou precies? Nou, bounce zijn eigenlijk 32 trampolines zoals je ziet met een lange tumblingbaan. Zelfde zijkanten zijn trampolines. Het is heel leuk om vrij te springen, om trucs te leren, maar er zijn ook andere lessen erin, zoals bootcamp en bodybounce. Bodybounce kun je een beetje richting aerobic een beetje workout vergelijken. En bootcamp, ja, bootcamp is eigenlijk hetzelfde als bootcamp op straat. Dus ook gewichten, een beetje krachttraining en dat, behalve nu op de trampolines. Dus je gaat veel meer met je benen werken en boswerken. Ja. Maar Bounce, voor wie is dat dan eigenlijk? Eigenlijk de leeftijd van 2 jaar tot en met bijna 80. Als je nog kunt springen, kun je gewoon hier meedoen. En ik heb wat oudere jongens ook en meiden erop zitten en die springen ook nog gewoon achterover salto. Maar waarom zou iemand dan echt voor trampolines kiezen? Waarom is dat zo laagdrempelig eigenlijk? Het is laagdrempelig vanwege als je al zelf op de trampoline komt staan, kom je glimlach vanzelf op je zin van je gaat terug naar je kindertijd, omdat je lekker aan het springen bent. En tevens, ja, als je invalt, ja, trampolines zijn niet echt bukkelhard op straat en dat allemaal en fun. Het is toch de fun factor om op de trampoline te staan. Ja, dat zie je nou wel, ja. Ja. En ons programma is hoe gezond leeft Enschede en is het echt een gezonde sport? Ja, het is een heel gezonde sport en vooral als je bodybounce doet en bootcamp, dan is het ook lekker gezond. Vooral de kinderen zijn ook back en back-up altijd hier als ze hier terugkomen. Het is echt een fun factor plus conditie. Het is echt blijven bewegen. Ja, je kunt bij wijnen op de trampoline niet stilzitten.
Maar is er ook echt een opkomende sport aangezien? Hoe bekend is het eigenlijk? Ah, het is op dit moment, in 2011 is het in Amsterdam geopend. En eigenlijk kun je het zien aan de plakkaat als je dat hier komt. In 2014 is dus bij zijn wij hier geopend. Maar Eindhoven is er alweer in geopend. En zo gaan we weer steeds verder. En wie weet gaan we nog wel over de grenzen heen. Nou, hartstikke bedankt. Dus, nou. Wij gaan dan even een leuk beetje meedoen. Ik ben heel benieuwd wat het gaat brengen. We hebben er zin in. Dan de body bounce. Het was een heel leuke workout, maar toch ook best wel een beetje vermoeiend. Ja, het was zeker heel leuk. En we gaan nu kijken hoe de Enschedeën beweegt. Hoe sportief zijn jullie eigenlijk? Te weinig sportief eigenlijk. Ik zwem één keer in de week, maar eigenlijk zou je daar meer mee moeten doen. Inderdaad, om toch wel wat sportiever en ook wat gezonder mee bezig te zijn. Ja. Maar waarom zou het al moeten? Ik bedoel, je ziet er toch prima uit? Ja, toch voelt dat al. Het zit tussen de oren, denk ik. Hè? Want als je gezwommen hebt en dan thuis komt, heb je toch een goed gevoel dat je denkt van hé, we zijn weer even sportief bezig geweest. Bent u heel sportief? Redelijk. Ja? En wat doet u zoal? Joggen, veel. En ik loop overdag gewoon veel. Ja. En heeft u echt aan een teamsport gedaan vroeger? Of? Altijd, ja. Volleybal. Ja. En waarom doet u aan sport? Omdat het gewoon heel gezond is en ik voel me er lekker bij. En ik krijg een beetje frisse lucht. Ben je sportief? Soms. Ja. En wat voor sport doe je dan? Ja, fitness. En waarom kies je zo voor fitness, niet voor een teamsport? Omdat ik zo zeg maar niet vastzit aan iets, maar dat ik dan zelf mag bepalen wanneer ik ga, hoeveel ik ga, zeg maar, hoe vaak ik sport en hoe intensief ik sport. En dan lekker sporten en dan ben je helemaal fris. Dan kun je lekker werken de hele week. Ja, dus goed voor de baas en goed voor jezelf. We hebben gezien hoe sportief de Enschedeër is. Maar Chantal, hoe ben jij nog een beetje sportief? Ja, ik zit natuurlijk zelf op voetbal. Dus ik vond padel echt een hele leuke sport. Wat lekker competitief, lekker strijdvaardig. Ja, ik had hetzelfde gevoel bij de piloxing. Want ja, ik dans natuurlijk zelf. En het ritme, dat pak je heel makkelijk op. Maar ook de bounce was een heel leuke sport. Want het voelde niet als sporten zo leuk. Nou, dit was dus onze tweede aflevering over beweging. Bedankt voor het kijken en graag tot de volgende keer. Volgende week in Enschede Leeft gaan wij kijken of de Enschede wel echt in balans is.